geweld onze Brabantse Kempen en het Limburgse platteland. Horden van gewetenloos oefenpak trokken plunderend en brandstichtend door onze vrede gedreven. Zij noemden zich de Bokkenrijders, naar schimmige luchtgeesten, die volgens een middeleeuwse mythe op bokken gezeten door de donkere nachtelijke hemels werden en zelfs afgesloten huizen konden binnendringen. De Bokkenrijders. Allemaal dat is. Ze moeten ze uitroeien met wortel en pardon moeten ze. Ja, dat zeker, Marie. Dat zeker. Ik heb gehoord dat ze volledig achter Stefan al in de spoor hebben platgeland en alles van waar hebben meegenomen. Oh ja? Het is toch niet waar? Allemaal dat is. Ze zeggen dat hun ogen licht geven in het donker. En dat ze zo rap zijn dat het nooit wat betreft als een donder. Geswetst, dat zeg ik u. Achterbaks gepeupel dat met lage springen en opkopperijen gewone volk niet. Laat ze de landgemaars maar op, dan komen ze van de koude kermis thuis. Je loopt De mythe verhaalt dat dit duivelse leger van Bokkenrijders zijn einde vond in een gruwelijke slag, hoog in de hemelen boven de Postelse abdij. 60 lange jaren oefende de bende een waarschuwbewind uit over de plattelandsbevolking. Hun satanische gildenteken, een bokkenpoot, vervulde ieder met huiver en angst. Vervloekt zijn die Bokkenrijders, de parasieten van deze streken en Hugo in het bijzonder. Het is een goddeloze toerak, die Hugo. Met zijn lange zwarte manen is het een duvel gelijk. Wanneer hij in de buurt is, bent u leven niet zeker. Om nog te zwijgen over haven en Zelfs de grendelsvolle valbrug houden er niet tegen. Ach heren, wie zal ons kunnen verlossen van zulke kwelgeesten? Een godslastelijke bandiet, dat zeker. Maar weet ik wel, hoogmoed komt voor den val. Dat kan wel zijn, jonge peer, maar voorlopig trekt hij zich wel iets van aan. Als jongeling deugde niet alleen altijd tegen de terugkeur in. Je zag het toen al aankomen dat je een deugd niet zou worden. Hoort hier het verhaal van Hugo. Hugo van de Loonse Duinen, die zich bij dit gemene pak van rovers aansloot. Een man zonder enig mededogen, bezeten van een tomeloze hebzucht en gier naar geld. Hugo, de Bokkenrijder. Dit huis, dit vervloekte huis, het is een hel gelijk. Die ene vervloekte avond in de Belgische Kempen. De zon stond laag en we zochten bedden voor de nacht, maar van dorpen was geen spoor. Maar ineens in de verte een groot gebouw, de abdij van Postel, wisten wij. We brachten de paarden in galop en
de zon was weggezakt, kwamen we aan bij de kapel. Er was licht achter de ramen en het was er doodstil. Geen monnikenzang of vroom geprevel. Achter de kapeldeur gouden kelken en zilveren kandelaars voor het oprapen. Met deze gedachte ramden we de deur. Geen mens. Op het altaar glinsterde de buit. De kaarsen waren ontstoken. Vreemd. Mijn mannen kraakten het offerblok en ikzelf leegde het altaar. En toen, plotseling, op mijn schouder een slanke hand. Ik keek om en achter mij stond een jonge vrouw. Haar ogen vol vuur. Allen zagen haar en het gerinkel verstomde. Ze leek te zweven in haar lange witte kleed. Even voelde ik iets van angst en ze sprak tot mij. Gij, Hugo van de Loonse Duinen, gij ontheiligt hier dit huis. Zo kom tot inkeer en roep niet de toorn des Heeren over u af. Maar ik overwon mijn angst, hoonde haar weg met schampere lach en stootte haar ruw terug. Ik riep de mannen op de gang en zag dat zij zich oploste in het niets. Een dag later bereikte ik mijn huis. Ik schrok. Bovenop de gevel stond zij, de dame uit de kapel. Haar armen wuifden als wiegden ze op de wind. Ik hoorde haar stem als zweefde die in mijn hoofd. Nergens in mijn eigen huis, nog waar ook ter wereld, zult gij rust of vrede vinden. Nu gij Gods huis geschonden hebt. Eerst dan, wanneer een edel mens met het reine geweten van een pasgeboren kind uw woonsteden zal betreden, dan zult gij vrede vinden in uw huis en in uw hart. Die bang, mijn gruwelijk lot, is tot op heden niet gebroken. Treed binnen met een reine ziel, opdat de toen valt van dit huis en mijn ziel de rust verkrijgt, waar ik zo even naar verlang. Dames en heren, let u op. De deuren openen in uw richting. Ladies and gentlemen, please stand back. The doors will open in your direction.